Ja, respectloos en harteloos. Het gaat over dan de directie van Heerenveen. Ja. Nou, dat denk ik dat het wel goed gezegd is, zeg maar. Misschien had Laf er ook nog bij gekund. Maar dit zegt ook wel genoeg. Ja, dat zijn pittige woorden. Ja. Maar zo voelen jullie dat? Zo voelt het en ja, zo voelt het zeker. De emoties roen sneuren heeg op. De speelsters binnen lulk en net zijn bietje. Ja, het was echt kloten om aan te horen. Dat is een grote domper. Ze vielen haar besodemieteren en ze vinden dat de directie onmeestelijk handelt. Daarom maken de speelsters zelf spandoeken, maar teksten als geld. Wat is de echte reden directie? En, al is het misschien je wat moeilijk te zien, vrouwen weg, directie weg. Dat zijn de enige woorden die ik nog uit me kan halen voor hun. Daarnaast haar gewoon speelsters haar een logo op het shirt egg aanplakt. Ja, ik kon het eigenlijk niet beseffen, want ik had het zelf nooit verwacht. De vrouwje, maar ook de begeleidingsstaf is eens lulk om twee dingen. De eerste reden gaat over de motivering waarom Heerenveen ermee ophoudt. De club zegt letterlijk dat het financieel net meer helder is. Maar dat vinden de vrouwen belachelijk. Om een seizoen maar te draaien kost het €200.000. De subsidie die Heerenveen krijgt van het KNVB is €150.000. Boven dat winnen de vrouwen zelfs maar sponsoren dwaande. Dat het nou om en nabij de €50.000 dus net trok is, wilde er bij de vrouwen net in. We dachten van tevoren dat het gewoon allemaal heel positief ging. Er waren mensen bezig om sponsoren te zoeken. Het ging allemaal heel goed. En ja, op het laatste moment, ook in de laatste fase van de competitie, op een paar wedstrijden na dit te horen krijgen, dat was een grote domper. Nou ja, goed, ik weet niet of financieel een ware reden is. Ik bedoel, er zijn mensen op de achtergrond bezig om extra geld te genereren. En nou goed, daar waren ze flink op weg. En ja, goed, dan heb ik wel twijfels of het met de financiën is. Nee, ik besef het ook helemaal, zeker ook nog niet. Dus snappen, dat helemaal niet. Nee, niet logisch. Nee, helemaal niet logisch. Nee. Ze komen hier ook nooit even langs het veld staan. Als ze nou een keer hun gezicht laten zien, oké, dan begrijp ik het. En als ze het ook gewoon in de groep komen vertellen. Maar zoals ik al zei, dat doen ze niet. De tweede reden is dat de vrouwen vinden dat de directie laf is. Ze kregen namelijk via te jaren dat de club de kraan tegendraait. Kom gewoon naar ons toe en vertel het gewoon eerlijk. Wij moeten het van internet halen. Onze teammanager krijgt eerst de kans om ons normaal in te lichten. Ze moet alles snel doen. En ja, dat neem ik ze zeker kwalijk. Dus volgende week woensdag komen ze langs en dan zullen we het aanhoren. Maar of ze het eerlijk zullen zeggen, ja, ik zou het niet weten. Ja, ik vind de manier van handelen jammer. Iemand had het gelezen op internet en ja, die had weer een teamgenoot gebeld. Nou, toen kregen we het van de teammanager te horen, maar niet van de directie zelf. En dat is natuurlijk heel erg balen en dat is heel teleurstellend. Want wij hadden natuurlijk gewoon van hun willen horen in de groep. Want die middag hebben we nog getraind. Nou, het lijkt mij dat je dan die avond of die middag ook wel weet. Wat ik nou ga doen? Nee, ik zal eerlijk zeggen, mijn leven ligt ondersteboven. Ik ben hierheen gekomen en nou lag mijn leven eigenlijk in één lijntje. Ik doe hier mijn rijlessen, ik zit hier op school en ik voelde me hier helemaal top. Ik had alle vertrouwen, maar nou zetten hun er een punt achter en ligt mijn leven ondersteboven. Ja, dat is nogal wat. Ja, inderdaad. Ik ben niet de enige, er zijn nog meer meiden. En als ze daar nou een keer over na gaan denken, dat zal zeker, zullen ze deze beslissing niet maken. Maar ja, dat doen ze niet. Dat het op deze manier en op dit tijdstip zeg maar, verteld wordt, het gaat van alles door je hoofd. Van wat ga ik doen? Wat ga ik daarnaast doen, naast het voetbal? Om toch brood op de plank hebben. Ja. Dus dat gaat heel veel door je hoofd, zeg maar. Ja. Dus, ja. Ja, het is bijna onmenselijk, zou ik zeggen. Ja, dat heb je goed gezegd. Ja. Onmenselijk. Ja. Ik bedoel, vrouwen zijn ook mensen inderdaad. En ja, dat ze alleen dat de mannen belangrijk zijn, dat vind ik allemaal prima. Maar nee, dit is onmenselijk. De directie wie sneur net onwijzig bij de wedstrijd. Robert Veenstra wie bij de Harkemasse Boys. Hij joeg telefonisch vol aan dat hij de wijze van communiceren betreurt. En het orendirectielid en technisch directeur Johan Hansma en daarmee ik verantwoordelijk voor het vrouwenvoetbal. Hij heeft hier geen flat om te reageren. Sneuren wie de hele finale van de beker. En daarin wil Heerenveen graag zien litten wat Heerenveen ook krijgt missen zal. De wedstrijd zelfs wie Liekwols net al te best. Heerenveen kreeg dan wel de beste kansen, maar in 90 minuten wie het nog 0-0. Geen verlenging, maar vol penalties bij de vrouwen. De eerste van Heerenveen, maar Cynthia Beekhuis, gaat mis. De stand is dan 2-1 als ik uit Den Haag mist. Treien dan de staan. En dan Lisanne Grimberg van Den Haag. Var de fjouwe treien. Maar ik die wordt keert. Troch kiepster Roxanne van den Berg. Wordt de kiepster dan de grote held? Ja, want ik Marije Brummel scoort. En Heerenveen gaat dus terug naar de finale. De finale die spelen we op 21 mei, Tjena Z, op het Heerenveen in het Abelense stadion. En van die finale kan die directie haar een kleermaatje.
En wij maken de kosten lekker hoog, want we mogen onze finale zelf organiseren en doen we lekker in het stadion.